Tim Douwsma van Wierwoord, waar bekend van So You Wanna Be a Popstar, dat hij als 5e eindigde. En dit is een jonger die te presenteren sil. Wat is zo presenteren, Tim? Nou, ik presenteer nu al bij de Tros Karaoke Kids. Dan ga ik naar de basisschool en de jongen, er ben bekende vestjes van bekende artiesten. En er komt elke keer een artiest del. En morgen wordt op Nederland 1 op de Tros de Sterren.nl Awards uitzond. Dat heb ik presenteerd. Samen met Monique Smit en met Kees Tol. En ik ga aan het begin mijn sterren dansen op het ijs. Oh? Dus dus ik ben weer druk in training. Maar dat is van eind januari op SBS6. En bist je trainen hier op het Natuur? Is hier in Friesland? Af en toe wel. Als het toen zo lang het koer, dan doe ik dat. Dus ik hoop dat weer een beetje weer rondkomt ervoor. Maar nee, ik train nu 4 dagen in de week in Utrecht. Ik ben nu 12 weken bezig. En de eerste weken heb ik zoiets van, nou, ik weet het net, maar nu krijg ik de smaak wat te pakken. Oh ja? Ja, nou, ik kan al haast een beetje achteruit schaatsen. En dat heb ik 12 weken alleen hier net toch. Oh, dat belooft wat. Nou, dat weet ik niet. Ja. Maar het gaat in ieder geval de goede kant op. Zeker. Wat is er al iemand die gebeurt? Dat je dan 5e wordt bij zo'n programma en dan? Nou ja, het is een beetje bizar. Je staat in een rij eerst met 15.000 mensen en dan, dus al 3 jaar relien. Dan kom je bij de laatste het zien en dan kom je een beetje in een achtbaan terecht. En daarna, ja, dan is het op dat moment is een hele grote hype. En dan gaat het toch eerst weer naar beneden. Ja, en dan was het tros zetten en dan hopen dat het uiteindelijk goed komt. Ja, en nou eigenlijk dit hier gaat het in één keer weer met een stijgende lijn omhoog. Want wat verwacht de Stoof van 2000 album? Wat was graag? Nou, Sterrendans op het ijs natuurlijk is al een heel goed begin. Want de jongen hopelijk volle meestenij. En we gaan iets aan met Volendam in april. Dus het gaat allemaal de goede kant op. En we zijn bezig met een album, komt eraan. Dus we hebben nog een leuke plan. En natuurlijk het presenteren daarnaast. Wat vind je leuker, jongen of presenteren? Ja, dat vind ik altijd zo moeilijk. Nee, zolang ik het beide kan waan, jongen en presenteren, dan hoop ik dat. Want het presenteren had heel veel leuke dingen. Maar jongen voor het publiek is natuurlijk geweldig om te waan. Dus zolang het kan, allebei. Maar zoals buis presenteren we al bij Gleeks? Natuurlijk, Omroep Friesland altijd. Zeker niet. En wat kunnen we nog verder van verwacht je dit hier, behalve dat nieuwe album, zijn er nog meer? Was die ontwikkeld als jonger? Nou ja, dat zeker ik. Maar ik... Dat wie Marieke? Ja, hartstikke lief. Nee, maar ik natuurlijk in het presenteren herinner er wel wat leuke dingetjes, maar dan zal je een beetje oud. Dus er komen hele leuke dingen aan, dat weet ik zeker. Maar hoe het al gaat herinneren, dat mag wij nou wat. Wat vind je nou leuk, jongen? Ja, ik vind het mij keihut. Het wereldje is zeker keihard en dan mag ik wel een beetje zin kennen. En dat had ik wel leren de laatste 3 jaar hoe het wereldje in elkaar zit. En dan mag sterk in die schoonstingen. Nou, het is natuurlijk wel geweldig als het in een volle feesttent is en meestal jongen die een vestjes mij. Dat is natuurlijk geweldig. Maar ik vind het super om bij een basis kwam met al die jonge band en die daar Thomas samen in steen te jong. Ja, dat vind ik heel erg leuk om te doen. Die maar een hele goede combinatie van beide talenten. Hij heeft nou ook een noemer voor uw jongen en wij hebben hier bij Omroep Friesland de televisiepremière om samen te zeggen en dat noemer Jit Winter voor 2. Ik luister naar je naam die ik fluister in mijn hoofd. Die kus van gisteravond houdt me dagenlang verdoofd. Elke keer als ik je zie, dan denk ik aan ons twee. Dan zie ik ons weer voor me, samen op de slee. Want ik voel dat jij de enige bent. En dat het is zoals het moet zijn. Ja, ik weet dat jij de enige bent voor mij. Deze winter wordt een winter voor 2. En als ik jou zou vragen, ga jij met me mee. Deze winter wordt een winter voor 2. Wacht heel even. Deze winter zijn we niet meer alleen. Ik kreeg vannacht je sms'je of ik aan je dacht. Ik zoende je wel trusten en dat de hele nacht. Soms kijk ik naar de maan die aan de sterrenhemel reist. Ik geloof niet in het toeval, omdat alles erop wijst. Want ik voel dat jij de enige bent. En dat het is zoals het moet zijn. Ja, ik weet dat jij de enige bent voor mij. Deze winter wordt een winter voor 2. En als
ik jou zou vragen, ga jij met me mee? Deze winter wordt een winter voor twee. Wacht heel even, deze winter zijn we niet meer alleen. Ik ben bij jou, jij bent bij mij, alles is er wij. Ik hoor bij jou en jij bij mij. Wow. Deze winter wordt een winter voor twee. En als ik jou zou vragen, ga jij met me mee? Deze winter wordt een winter voor twee. Wacht heel even, deze winter zijn we niet meer alleen. Een winter voor twee. En als ik jou zou vragen, ga jij met me mee? Deze winter wordt een winter voor twee. Wacht heel even, wacht heel even. Deze winter zijn we niet meer alleen.